Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je even kort voor. Ja, ik ben Marcel Mullering. En waar ik het eigenlijk over wil hebben is over een hulphond. Dat er toch wat meer aandacht komt van wat het precies is. Hoe andere mensen ermee om kunnen gaan. En hoe het allemaal een beetje in elkaar zit. Dat als je dus een bepaalde ziekte hebt zoals PT6. Hoe belangrijk dat een hulphond is voor die mensen. En de hulphond is bij hem vandaag. Ja, je ziet hem niet, want hij luistert heel goed. Hij ligt. Maar we hebben beloofd in ieder geval dat Pink, want zo heet hij, vanavond nog goed in beeld komt. Hè? Even kijken hoe we dat gaan doen, hè Marcel? Ja, dat gaat wel lukken. Even kijken of hij naar je luistert. Ja. Laten we het eens even hebben erover hoe lang dat je moet wachten om een hulphond te krijgen. Je hebt een hulphond nodig. Hè? Dat hebben we net al een beetje gehoord bijvoorbeeld. Maar er zijn verschillende soorten hulphonden voor verschillende soorten zaken. Hè? Je hebt hulphonden voor mensen die psychische problemen hebben. Je hebt hulphonden voor mensen die bijvoorbeeld allergieën hebben. Hè? Mm-hmm. Dat bestaat ook. Ik heb een klein beetje ingeleefd. En uiteraard blindengeleide die kennen we allemaal. Hoe ben jij daarmee aan de slag gegaan? Hoe ben ik mee aan de slag gegaan? Dat is eigenlijk een beetje toch wel automatisch gegaan. Doordat er in het verleden met mijn werk is er een trauma ontstaan. En dan kom je in een bepaald traject tussenin. En dan heb je op een gegeven moment, dan kom je ook daarvoor de vraag misschien van een hulphond. Of dat een oplossing zou kunnen zijn. Want het is net zoals je zei, je hebt verschillende honden. Pink is een PTSS hulphond. Dat is weer wat anders dan een blindengeleidehond. Ja. En dat is wat mensen soms ook niet goed begrijpen. Want dan zien ze mij met Pink, hulphond. En dan zeggen ze, ja, maar je ziet toch? Ja. Ja. Ja, voor iemand die uiteraard niet weet wat een hulphond eigenlijk allemaal kan, is dit logisch. Want vroeger zag je hulphonden alleen maar bij slechtziende en blinde mensen. Hè? Ja, dat klopt. En in de afgelopen jaren zijn ze er ook achtergekomen dat het ook goed is voor PT6. Want je hebt toch eigenlijk iemand naast je. Die oordeelt niet, die beslist niet, die luistert, die is altijd aanwezig. En als je bijvoorbeeld een slechte nachtrust hebt, dan komt Pink mee wakker liggen. En al voordat ik misschien al een nare droom heb. Ja. En dat is gewoon vreemd. Dat is iets, wat, weet ik niet. Dat boeit me niet, maar het is er. En het helpt. En hij maakt je gewoon rustig. Het is af en toe een clown thuis. En dat brengt je op een heel ander gevoel, zeg maar. Eigenlijk voelt zo'n hond, en daar is je voor opgeleid, hè, op het moment dat je ligt te slapen, voelt zo'n hond op het moment dat zoiets aan zou komen. Hè? Ja, klopt. Dat voelen ze. Maar niet alleen ook tijdens de slaap, maar ook gewoon over de dag. Als ik dus spanningen heb, dan merken ze dat. En dan komt Pink gewoon met de kop op mijn schoot liggen. Of Pink gaat gek doen. Of komt half op mijn benen liggen. Puur om je eigenlijk uit de stresspositie te halen. Ja. Pink is nou 2 jaar en hoeveel maanden? Nee, 3 jaartjes en 3 jaar, 4 maanden is het nu. 3 jaar en 4 maanden. En we hebben net even kort in een voorgesprekje gezeten. Hoe lang is nodig om zo'n hond op te leiden? De hond gaat 2 jaar eerst naar de gastgezin. Dat wordt allemaal via Hulphond Nederland wordt er allemaal geregeld. Daarna krijgt de hond dus een beetje gewoon de basis, zeg maar. Maar daarna gaat hij dus naar Herpen. En dan krijgt de hond dus eigenlijk de vervolgopleidingen. Herpen is de plaats waar die hond opgeleid wordt? Klopt, precies. Ja. Vertel verder. En dan krijg je ook nog, als die hond geschikt is, gaan ze kijken of er een match is met een cliënt. Want je krijgt met verschillende honden, ga je opdrachtjes doen, ga je ook wandelen. En niet elke hond is een match. Dat is gewoon zo. Heb jij verschillende honden gehad wat geen match was dan? Ja. Dan ga je dan 2 keer... Wacht even. Hoeveel zijn er dat geweest, Marcel? Nou, je krijgt altijd 3 stuks. En van die 3 stuks ga je dan 2 keer mee op pad in Herpen zelf. Daarbij, als er een match is geweest, dan komt de hond nog eens bij je thuis. En dan gaan ze ook nog kijken of dat is. Maar met die 3 honden doe je dus gewoon verschillende dingen. Mm. En dat wat past, want de hond kiest eigenlijk, want je hebt als cliënt niks te kiezen. Je mag geen naam, geen kleur. Je mag wel zeggen van, ik ambieer misschien een teefje, een blond of zwart.
Maar ja, als er niks is, op dat moment moet je wachten. Dan duurt het nog langer. Dus mijn ding was gewoon, ik zet de deur open. Bij mij is alles welkom. Als er maar een match is. Want dat vind ik het belangrijkste. Hoe de hond heet of wat dan ook, dat vond ik niet belangrijk. En zo werkt het eigenlijk. En daar gaat een tijdje voor af. Want je zei, hoe lang duurt het? Ja, daar zijn we heel benieuwd naar. Want ik hang aan je lippen, hoor. Ik hang echt aan je lippen. Ik wil dit horen. Het kan tussen 1 jaar en 2 jaar duren. En hoe lang heeft het bij jou geduurd? Bij mij heeft het 3/4 jaar geduurd. Ik heb een beetje geluk gehad. Maar ook omdat ik eigenlijk zoiets had van, alles is welkom als er maar een match is. Mm-hmm. Dus ik heb eigenlijk... nou is het toevallig Pink geworden. Ik moet wel zeggen, de eerste keer dat ik met Pink in aanraking kwam... toen ze weer wegging, had ik zoiets van, pak die maar in. Want ja, er was meteen een link, was er. Ja. Nou, dat is toch mooi. Ja, ja. Goed. We hadden het net even over dat gastgezin, hè? Waar Pink, zeg maar, geweest is in de opleidingsfase. Hè? Mm-hmm. Je vertelde net iets, ja, dat willen de kijkers en luisteraars toch even horen. Vertel. Nou, wat ook grappig is, wat gewoon fijn is... toevallig is gisteren de gastgezin meisje wat Pink de eerste 2 jaar heeft gehad... die is bij ons thuis op bezoek geweest. Want ja, beide partijen zijn toch wel nieuwsgierig. Want ik ben nieuwsgierig van wie is de opleider geweest van Pink. En Dus die meid heeft Pink gedurende 2 jaar opgeleid? Ja, klopt. Gewoon bij haar thuis. Oké. En want we hebben nog gelachen, want ze vragen een gastgezin, maar zij was alleen. Maar dat is ook geen probleem bij je hulphond. Dus dat is gewoon oké. Maar zij was dus ook benieuwd van waar komt tussen aanhalingstekens mijn Pinky terecht. Want dat is toch wel ook, ja, het is ook een kindje voor haar geweest. Ik wou net zeggen, als je een hond 2 jaar hebt gehad... en je moet dan afscheid van hem nemen, hè, tussen aanhalingstekens... want je weet wel dat hij ergens terecht komt. Mm-hmm. Maar toch, ja, en dat is hoe heeft zij dat ervaren? Nou, daar hebben we het inderdaad heel erg uitgebreid over gehad. Ja, vertel. Ja. Of zij weet het, van na 2 jaar moet Pink weg. Mm-hmm. Alleen wat haar de kracht ervoor gaf, dan gaat ze dus weg... dat er ook contact daarna kan zijn en mag zijn... als de cliënt dat zelf wil. Mm-hmm. Maar ook het idee dat zij iets doet... waar iemand anders een nieuw leventje meekrijgt... of iets beter leventje krijgt. Dat gaf haar ook de kracht van... om een hond dan te begeleiden, zeg maar. Met de wetendheid dat dat voor een goed doel is... dat iemand weer een beetje alles op zijn rails krijgt. Ja, zij weet eigenlijk dat zij de bron is voor... ja, laten we maar zeggen, tussen aanhalingstekens... genezing van iemand anders die het nodig heeft. Ja, dat is mooi uitgezegd. Ja, ik schud het ook maar uit de mouw. Kijk, dit mouwtje, ik schud het maar even eruit. Maar, mag je de naam van haar noemen of mag dat niet? Tuurlijk, Petra was het. Petra was het. Petra, van deze kant uit alvast bedankt voor hetgeen... wat jij voor hulphonden in het algemeen doet. Hè? Want zij heeft natuurlijk misschien nou weer een nieuwe, hè, of niet? Nee, ze heeft nog geen nieuwe. Want dat komt ook met haar werk, zeg maar. Mm-hmm. En dan is het iets moeilijker om toe te passen. Mm-hmm. En dan, maar ze zei gisteren ook al van... wie weet als ik daar misschien eens wel gepensioneerd ben. Kijk, ik zag nou jou een beweging maken die ongecontroleerd was... en Pink gaat meteen staan. Pink gaat meteen reageren. En denkt van... hé, er is iets niet goed met mijn baasje. Precies. En nou ziet ze weer dat het rustig is en dan gaat ze weer rustig liggen. En ze kwispelde met de staart, want ze zag mij. Ja, prachtig natuurlijk. Nou, heb je op een gegeven moment Pink, krijg je dan toegewezen. Hoe is die beginfase? De beginfase is inderdaad, het begint bij herpen. Daar ga je dus naartoe. En dan ga je met 3 honden ga je op stap. Mm-hmm. Dat doe je dan 2 keer. En de 3e keer komen ze dan met een hond... wat ze van denken van die 3, dat zal het gaan worden. Dat was zij? Dat was zij. Ja. Ik heb ook kaarsjes laten branden van hoop ik dat het Pink wordt. Want de eerste contact met Pink, dat was gewoon geweldig. Was dat. En daar heb ik inderdaad een witte kaarsjes laten branden van... ik hoop dat het Pink wordt. Pink die brandde 9 dagen. Als je een Noveenkaars pakt, die brandt 9 dagen en nachten. Ja, maar het was wachten. Ik heb lang kaas laten branden. Ja, mooi. Dan weten we in ieder geval dat de kaas in wit hem ook werken. Ja. Goed. Vertel verder. Ja. En dan krijg je dus ook de vervolgopleiding thuis. Want de Pink wordt opgeleid in herpen. Maar je krijgt nog de opleiding thuis. Dan komen ze met Pink. Want je krijgt de Pink niet direct. Hoeveel personen zijn dat dan? Dat is 1 of 2? Nee, dat is eentje. En dus de cliëntbegeleidster is dat. Mm-hmm. En dat is Natasja. Mm-hmm.
En die komt dan ook bij jou. Dan word je ook persoonlijk opleider, zeg maar. En dan komen ze 1 keer in de week met Pink. Want dan wordt Pink met de taxi naar je thuis gebracht. Nou, mooi. Ja, want omdat de meeste mensen denken ook van, hoezo? Maar ja, als Natasja 3 honden mee moet nemen op een dag... Ja. Is niet met dit weer... Hè, als je 2 honden in een auto moet laten zitten. Dus Nee. hulphond pakt het heel goed aan. Met de taxi worden ze gebracht. En als het warm is, natuurlijk met de airco aan. Met de airco. Ja, zeker. Moet al, hè. En daar hebben ze ook vrijwilligers voor wat dat doen. En dan krijg je dus 8 weken nog eens de vervolgopleiding bij jou thuis. En dan krijg je echt op maat gemaakt een hulphond. Marcel, dan is die begeleiding weg. En dan? Dan sta je er alleen voor. Ja, dan krijg je Pink bij jou geplaatst. En dan heb je zoiets van, oh shit, dat beestje kost toch wel tegen de €25.000. Dat durf ik niet mee naar buiten. Want als er iets gebeurt. Maar goed, Pink is er gekomen om naar buiten te gaan. Omdat anders was het gewoon alleen maar binnen, rolluiken dicht. Pink, dan moet je sowieso dan toch mee naar buiten voor te wandelen. Ja, absoluut. Is voor jezelf ook goed, hè? Is voor mezelf ook goed. Je bent niet afgevallen, trouwens. Jawel. Toch wel? Ja, Nee, maar er zijn spieren wat bijgekomen zijn. Oh, spieren. Oké, buikspieren. Maar goed, vertel verder. Nee, en dan ga je dus... je gaat sowieso naar buiten, maar ook... je voelt je rustiger. Ik noem je een stom voorbeeld. Als ik ergens ben en ik zou de hele tijd om me heen kijken... dat zijn alleen maar triggers. Nu kijk ik naar Pink. Als Pink gaat kwispelen, dan weet ik van dat er iemand in de buurt is. En is er niemand in de buurt, dan is het allemaal goed. Dus hoef ik me niet druk te maken. Het werkt vreemd. Maar ja, het werkt. En ja, je gaat ook meer naar buiten. Want op een gegeven moment krijg je daar gewoon meer plezier in. Ik noem een stom voorbeeld ook. Ik ben jaren niet meer het bos in geweest. Maar door Pink durf ik nu weer het bos in. Want als Pink rustig is, ben ik ook rustig. Ja. En we hadden trouwens, we hebben het net even gehad over tent. Leg even uit, een tent, wat voor tent? Nou, de tent is, omdat in 1 september heb ik een missie. Dan ga ik met Pink 360 kilometer lopen. Oh, en daarvoor is hij hier, beste kijkers en luisteraars. En nou moeten jullie allemaal even de oren openzetten. Want dit is waarom Marcel vanavond hier is. In september ga jij samen met Pink 360 kilometer lopen. Vertel. Ja, dat is vanuit Kerkrade, van bij mijn voordeur tot aan Den Helder. Waarom Den Helder? Omdat het toch een marinekazerne is. Het Korps Mariniers bestaat dit jaar 360 jaar. En dan is ook die koppeling voor dan 360 kilometer te lopen naar Den Helder. Ja, en dan heb jij natuurlijk wel de langste afstand van Zuid-Limburg daar naartoe. Want iemand die bijvoorbeeld in Amsterdam woont, die moet eerst 2 keer naar Den Helder lopen. En dan is hij pas op die 360 kilometer ongeveer. Precies, die moet rondjes lopen. Dat geluk heb ik. Ik hoef maar 1 rechte lijn te lopen. Oh, dan heb jij wel meer variatie. Want die anderen die lopen alleen maar een rondje om de kerk. Ja, maar goed, ga verder. En nou ja, dat is met overleg geweest met Hulphond. Want Hulphond blijft altijd eigendom van Hulphond zelf. Nou, ze vonden het een beetje te. Dat gingen ze niet mee akkoord. En daardoor is uitgekomen dat ik 28 dagen ga lopen. Dat Pink maximaal tussen de 13 en 15 kilometer mag lopen. Daardoor komt er ook, want de hoop was dat ik een camper kon krijgen of wat dan ook. Ja, is ook logisch. In september gaan de mensen zelf op vakantie. Dus, nou, die terug zijn en die dat nou horen, die kunnen alsnog die camper beschikbaar stellen voor jou, denk ik, hè? Of nou, nee, eigenlijk niet. Het zou wel fijn zijn. Het zou ook sieren als de mensen dat deden. Maar we hebben al een hele mooie sponsor gevonden die wat mij een daktent sponsort voor op de auto. Ja. Dus ik ga met mijn eigen auto, mijn eigen camper. En dan slaapt Pink in de auto en jij op het dak? Nee, samen in de tent. Want het is dus omdat dan 28 overnachtingen zijn. Pink mag niet lopen. En er is dan een groep oud-mariniers. Die hebben zich daar ook mee bemoeid. En die zeggen van, je mag niks meer regelen. Je mag alleen maar nog lopen. En wij zorgen wel dat de auto van A naar B, naar C, naar D, naar E komt. Maar wacht even, ben jij dan de enige die dat doet? Of zijn er meerdere die dat doen? Die wat lopen? Ja. Nee, ik ben de enige die wat loopt. Maar... Hey, hallo. Deze jongen komt uit Parkstad en met name uit Kerkrade. Lieve mensen, even goed de oren openzetten nu. Maar iedereen is welkom. Want als ze dan naar de domein gaan van 360qpo.nl 360qpo.nl? Ja, daar staat eigenlijk alle informatie op. Daar staat ook een linkje naar de app Komoot. Dat is een wandelapp is dat. En daar staat de hele wandelroute. Er staat vanaf 1 september tot de 28e staat daar benoemd. Ook de rustplaatsen. En ook
Ja, heel gemakkelijk. Als iemand zegt, ik heb 14 september heb ik vrij, dan kan hij precies zien waar ik zit. Tijdens de lopen komt het ook live. Dan zie je dat ook live op de app komen. En daar kunnen ze zich dus in verdiepen. Want er is 1 oud-marinier, die zit in een rolstoel. Die gaat ook rollend mee, niet lopend. Die gaat rollend mee. Met de hulphond? Hij heeft geen hulphond, maar... Oké. En hij gaat dus ook een stukje mee. Want hij heeft al gekeken van waar kan ik met de rolstoel gemakkelijk komen. En zo niet gaat hij bij mij op de rug, hè. Ja, maar jongens, dit moet gewoon landelijke bekendheid krijgen. Hè? Dat jij daar 360 kilometer gaat lopen. En wat is het uiteindelijke doel? Het doel is ervan, wat ik nu merk met Pink. Dat is wat ik eigenlijk in mijn nieuwe leventje zit. 3.0, zeg ik nou altijd. Dat gun ik iemand anders ook. Ik zie de voordelen van een hulphond. Wat het met me doet, gezond en ook mentaal. En dat gun ik iemand anders ook. En daarvoor is dan ook die inzameling. En dat gaat dan 10 december. Wordt dat een grote check wordt dat, aan de Hulphond Nederland in Herpen afgegeven. En met de hoop dat er dan ook een persoon ook dat merkt wat ik nu merk. Ik kan u verklappen, ik ga u het getal niet verklappen, maar ik kan u wel al vertellen dat al het nodige gedoneerd is. Hè? Er is al heel veel gedoneerd, dat had ik zelf helemaal niet verwacht. Mm-hmm. Maar dus je ziet toch dat heel veel mensen daar toch wel goed hart voor hebben. En dat ze dat ook daaraan doneren. Nou, kijk, op tv zie je ook die reclame van Hulphond NL. Mensen die dat nodig hebben, hebben gewoon een hulphond nodig. Maar dit vind ik veel persoonlijker wat jij doet. Want niet alleen mensen die jou kennen, die denken van... nou, als die Marcel dat gaat doen, dan komt dat wel allemaal goed. En dan komt het ook op de juiste plek. Maar ook... andere mensen die jou niet kennen en die dit spontane verhaal horen... ja, die zitten misschien met de zakdoek op de bank thuis... en die denken van, ik ga hier aan doneren. Ja, dat zou heel fijn zijn. Dat krijg ik alleen maar kippenvel van. En dat is ook het doel. Want die hondjes die zijn duur. Er gaat ook heel veel tijd. En er zijn weinig hondjes. Mm-hmm. En het is, ik noem het bijna zelfs beter als medicatie... En dat gun ik anderen ook. Nou, jij weet dat als geen ander dat het beter is dan medicatie. Want je hebt van tevoren alleen maar aan de medicatie gehangen, hè, Marcel? Ja, precies. Dat klopt. Oké. Ja, Marcel, kunnen we Pink eens even in beeld houden? Zodat de mensen hem zien? Dit is Pinky. Pink is dit niet zo gewend op de schoot zitten. Want ze blijft toch altijd liever graag op de grond. Is ook wat ze krijgen aangeleerd. Want stel voor, Pink zou geschikt zijn voor iemand in een rolstoel... is dat niet goed. Dat is ook verschillend met een hulphond voor mensen met een rolstoel of met PT6. Een PT6-hond mag toch iets meer dan een andere hond. Kijk, want iemand wat gehandicapt is, kan de Pink al niet optillen. Zo, we hebben Pink gezien, dus Pink mag weer af. En voor de duidelijkheid, het is een Labrador, hè? Je hebt verschillende hulphonden. Je hebt herders, je hebt een labradoodle noemen ze dat. Poedels trouwens ook. Kunnen ook hulphond zijn. Ja, heb ik me inderdaad in verdiept. En dat kan de normale kleinere poedel zijn... maar ook de grotere poedel zijn rustgevende honden. Mm-hmm. Marcel, 10 december wordt dan dat bedrag overhandigd... wat is... binnengeharkt in combinatie voor het hulphonden.nl. Hè? Mm-hmm. Waarom 10 december? 10 december is de dag van het Korps Mariniers. Dat ze dan eigenlijk zijn opgericht in 1665. En daar dus 10 december, omdat het is toch gewoon die 360 kilometer. Dat is dus 10 december bestaat het Korps Mariniers 360 jaar. Ja, precies. Nou, ik vind sowieso dat alle mariniers al moeten doneren. Hè? Dat zijn er al heel wat, denk ik. Hè? Ja, dat zijn al heel wat. Ja. Dat zijn er al heel wat. En dan pakken we de landmacht en de luchtmacht ook erbij. Hè? Dan moet het toch opschieten. En als dan alle mensen die dit zien... Hè, niet alleen de parkstedelingen, maar ook ver daarbuiten... Limburg, Brabant, Holland, hele Reuten met uit... ja, heel Nederland moet gewoon... ja, laat maar zeggen... dit kleine stukje over de streep komen... dat er wellicht 100 hulphonden kunnen komen. Dat zou heel erg fijn zijn, maar dat zal een droom zijn. Maar eentje of een gedeelte ervan, daar ben ik al heel erg blij mee.
Goed, nog één keer die link waar de mensen naartoe kunnen... en jou dan ook live kunnen volgen op het moment dat je het wandelen bent. Ja, dat is 360qpo.nl. 360qpo.nl. Mag ik jou met Pink succes toewensen met die 360 kilometer... En natuurlijk met jouw gezondheid en Pink's gezondheid... dat goed mag blijven. En dankjewel dat jij voor dit item speciaal met Pink naar de studio bent gekomen. Nou, jij ook. Dankjewel dat je me daar de ruimte voor hebt gegeven. En zoals we al toen net zeiden, van, ik wil nog best wel een keertje na de loop terugkomen... om de mensen ook te kunnen vertellen van hoe de loop was... hoeveel mensen aangesloten zijn... en wat eigenlijk ook het eindbedrag is geworden. Nou, dat wordt dan ergens in december misschien wel leuk. Zo even voor de kerst. Hè? Want de 10e, nou, dan kom je de week daarna... kom je lekker de uitzending in... en dan gaan we horen wat het uiteindelijke eindresultaat is geworden. Dus mensen, ik zou zeggen... het is... voor het beste doel wat je maar kunt hebben. Er zijn veel goede doelen, maar dit is een supergoed doel... Hulphond en Marcel gaat 360 kilometer lopen. En met de tent bovenop de auto waar hij met zijn hond in gaat slapen. Ja, jongens, dit is een gigantisch mooi project. En laten we hopen dat het gaat slagen. Dat gaat zeker slagen. En voor alle Nederlanders, ik ga toch in het dialect Limburgs afsluiten. Marcel, bedankt voor de komst naar de studio. En adieu. Ja, adieu. Adieu.